ben Henriette Krijgseld. Ik ben afgelopen zomer afgestudeerd aan de master orthopedagogiek aan de Universiteit in Groningen. Door mijn bachelorscriptie, mijn masterscriptie en mijn stage vooral gespecialiseerd in personen met een verstandelijke beperking. Ik heb stage gelopen bij COSIS als orthopedagoog en ik werk nu daar als orthopedagoog. Dus ik heb twee locaties waar ik verantwoordelijk voor ben voor de inhoudelijke zorg. Ik vind het heel leuk dat je niet zozeer met de persoon zelf bezig bent, omdat zij door hun verstandelijke beperking natuurlijk zelf vrij weinig kunnen veranderen. Maar dat je echt de omgeving zo moet inrichten dat zij goed kunnen functioneren. Ik zit veel achter de computer, daar ben ik gewoon bezig met mails, rapportage lezen, in de gaten houden hoe het met mijn cliënten gaat. Maar ik doe ook veel overleg met begeleiders, multidisciplinaire overleggen. En af en toe doe ik eens een keer een gesprekje met de cliënt, vind ik ook heel leuk. Ik heb op de master orthopedagogiek vooral geleerd om heel methodisch te werken. Dus als je iets inzet, dat je dan gaat kijken wat er van terecht komt en of je daarin iets moet veranderen. Je kunt natuurlijk heel veel kennis uit boekjes leren over ieder syndroom, maar als je het niet aan de cliënt kunt koppelen, dan blijft het heel abstract. En juist dat overkoepelende stukje van wat is dan aan de hand, wat ga ik dan inzetten, wat ga ik dan doen en wat zijn de gevolgen daarvan, is echt heel erg ingepeperd. En dat merk ik vooral dat het heel fijn is in mijn werk nu.